In Amsterdam zijn er heel veel maatjes. Dat zijn vrijwilligers die gekoppeld zijn aan een deelnemer, een andere Amsterdammer die een steuntje in de rug kan gebruiken. Maatjes zijn niet zo zichtbaar, omdat het contact zich vooral achter de voordeur afspeelt. Ik ga in gesprek met een aantal maatjes en een coördinator, om erachter te komen wie ze zijn, hoe een onderling contact eruit ziet, wat ze voor elkaar betekenen en of de vrijwilliger er eigenlijk zelf ook iets aan heeft. Moeten we performen? Ja. Een soort act doen. Aha. Je doet het nu een jaar, Ja. maatje traject. Ja. Hoe heb je het leren kennen eigenlijk? Ik was best wel lang op zoek naar gewoon iets van... gewoon iets doen waarbij ook iemand anders gewoon betekenis kan zijn, zeg maar, voor iemand van betekenis kan zijn. Dat had ik al best wel lang. En ik was op zoek, maar ik wist niet wat of hoe. Het was een goede vriend van me, die Damian, die stuurde iets door. Was een advertentie volgens mij op Instagram of zo van het maatje traject. En hij kende iemand die bij de regenboog werkte. Nou, een foto van jou. Die bij de regenboog werkte. Bij de vrijwilligersacademie. En die stuurde dat door, maar niet uit. En toen las ik dat en ik dacht van, ja, dit is echt precies wat me tof lijkt. Dit lijkt me superleuk. Ja, via mijn zorginstelling eigenlijk. Want ik was al een tijdje lang op zoek naar wat meer, ja, een beetje lotgenoten of gewoon wat meer sociaal contact. Omdat ik daar gewoon heel erg behoefte aan had om met mensen gewoon te kunnen overleggen over mijn problemen bijvoorbeeld. Of gewoon gezellig af te spreken of wat meer vrienden te maken of zo, zeg maar. We hadden afgesproken op het Homo-monument, om eens wat te noemen waar we... Toen zei ik, waar word je zo zenuwachtig? We kennen elkaar helemaal niet en je kan zo weer weggaan en we hoeven ook niks met elkaar. En toen zei hij, maar ik moet je wat vertellen. Ik ben transgender. En dat zei hij met een gezicht van, nu ga je boos worden. Toen zei ik, nou, is dat bijzonder dan? Ik ken heel veel transgenders en ik ben al 3 jaar lang buddy van een transgender mevrouw, dus voor mij is dat verder niet zo'n probleem. Hoe was dat voor jou in het begin? Kun je daar nog iets over zeggen? Ja, dat is best wel spannend de eerste keer. Dat je dan, dus je krijgt op een gegeven moment krijg je een aantal kandidaten die iets over zichzelf schrijven. Of er worden verteld wat de situatie is en wat ook de hulpvraag is. En zo werkt het andersom ook. Dus het maatje krijgt dan ook waarschijnlijk een omschrijving van mijn persoon. En op een gegeven moment heb je dus een eerste afspraak. En dan ga je dus samen met iemand van de regenbooggroep naartoe. En dat is best spannend. Het voelt een beetje als een soort date of zo. Dat was dat was een bijzonder moment. Ik vond het heel spannend toen ik dacht van, waar ga ik aan beginnen? En toch een lichte onzekerheid van, maar waarom, wie ben ik om dan iemand te gaan helpen of zo. Of tuurlijk iedereen kan mensen helpen, maar ik dacht, oké, nu sta ik hier en ben ik dan de rol van, welke rol ga ik hierin vervullen? Maar toen ik die kamer binnenliep, ging dat meteen eigenlijk heel goed voor mijn gevoel. Ik weet nog dat ik in het begin had ik een lijstje gemaakt. Dat was hier, toen we hier zaten, de tweede keer. Met notities, van toen vertelde hij wat persoonlijke dingen. Ik dacht, dit is belangrijk, dit moet ik onthouden. Later nooit meer iets mee gedaan. Maar wel gewoon, gewoon dat je elkaar leert kennen. Nee, wel, ik heb er wel eens over doorgevraagd, maar meer. Ik heb niet een soort, ik wou eigenlijk dag toen ik ga een lijstje maken met belangrijke punten naar elke afspraak. Een soort van behandelplan. Nee. Oh. Was dat in het begin, Milan, voor jou belangrijk om te weten wie er tegenover je zat? Nou, voor mij wel. Ja, maar dat hoeft natuurlijk niet. Het is heel erg hoe je het aanpakt. Het kan heel erg zijn dat je gewoon, iemand wil gewoon vaak praten en contact en gezelligheid. Ja. Het is een beetje geëvalueerd naar vooral ook nog steeds veel praten, maar ook gewoon, jij gaf al na een paar maanden aan, ik wil vooral gewoon veel gezellige shit doen. Ja. Leuke dingen doen. Ja. En niet per se problemen oplossen of heel diep te gaan altijd of zo. Nee. Het is wat jij wil, wat degene wil, zeg maar. Wat is jouw kijk op een match maken? Wat is voor jou belangrijk? Hoe vlieg je dat aan eigenlijk? Waar ik vooral
op kijk anders dan hobby's en interesses. En ook dat de hulpvraag en het hulpaanbod op elkaar aansluit, vind ik de energie heel belangrijk. Ik vind het heel belangrijk dat mensen wel zich prettig bij elkaar kunnen voelen. Willem voor mij echt belangrijke mens. Die helpt me overal. Met papieren, gewoon met contacten met mensen. Wat kan ik doen om mijn leven goed te organiseren. Dus ik voel me verdedigd en ik kon makkelijk mijn problemen oplossen eigenlijk. Willem gelooft aan mij, dus ik ben begonnen ook aan hem geloven. Sinds een aantal maanden ben ik ook maatje geworden, van Gwan. We zien elkaar regelmatig, gaan vaak een hapje eten in de buurt of even een rondje lopen. Gwan staat ervoor open om mee te doen met dit project. En in ons gesprek wat ik heb opgenomen, vraag ik hem naar zijn vorige maatje en wat dat contact voor hem heeft betekend. Binnen no time hadden we een goede klik. Ik voelde me heel erg op mijn gemak bij hem. Dus dat was hartstikke mooi. Echt dankbaar dat ik dankbaar dat ik diegene was tegengekomen. Ja. Goede klik en alles. En waar heeft hij jou mee geholpen? Wat kan je dat omschrijven, wat hij voor jou heeft betekend eigenlijk? Mijn gevoel van eenzaamheid te verkleinen. Eenzaamheid, als je heel veel alleen bent, dan kan je best wel eenzaam voelen. En dat ook best wel last van depressieve klachten. En het gaf me ook weer meer... het gaf me echt een positieve boost. Ja, dat is heel mooi. Ik kan wel sociaal zijn, maar toch om weer bepaalde sociale interacties wat meer onder de knie te krijgen. Ja. En is dat... Als ik geen goed Nederlands praat, mag je me verbeteren. Nee, volgens mij gaat het heel goed. Ja, denk ik wel. Ik vind ook dat je het mooi uitlegt. En je had het over eenzaamheid. Wat is precies eenzaamheid voor jou? Ja, eenzaamheid, een gevoel van leegte binnen. Gevoel van leegte. Je hebt veel trajecten van een jaar meegemaakt nu. Wat voor verschil kan het maken in het leven van een deelnemer? Een heel groot verschil. Ik zie echt mensen opbloeien die eigenlijk zeer teruggetrokken leven. En toch het gevoel krijgen, ik doe er ook toe. Want ik wilde niet eigenlijk buiten. Ik kon niet buiten zijn. Voor mij was alles een beetje donker. Zo. Dat naar buiten gaan en het vertrouwen geven aan Alex. Hoe kan je daar iets over vertellen? Hoe heb je dat gedaan? Hoe heb je dat aangepakt? Eerst heb ik natuurlijk heel erg goed geluisterd naar als ik bij hem thuis was. Want dat was een veilige omgeving. En daar vertelde hij ook heel veel. En ik merkte waar de angsten zaten en ik zag ook waar het probleem zat. Dan is het, denk ik, aan mij de kunst om te proberen te kijken, vind je het leuk om even een stukje buiten te gaan wandelen? En elke keer een stapje verder te gaan in wat er aan mogelijkheden liggen en waar hij opnieuw veilig voelt. En op het moment dat het niet zo is, dan zijn we ook meteen weer weg. Dan is dat niet erg. Je wou heel erg, dat vond ik heel fijn meteen al. Je wou echt aan jezelf werken, heel duidelijk. Ja. Je had echt motivatie met jezelf te werken. En er is gewoon veel veranderd. Je wou dingen doen, laten we zeggen, weet ik veel, 3, 4 grote dingen. En echt de helft of 3 daarvan zijn al gedaan in een jaar, wat super snel is. Want dingen veranderen in je leven is fucking moeilijk en kost tijd. Wat bedoel je allemaal? Nou, je wou een andere baan, daar hebben we echt lang mee gestruggeld. En nu heb je 2 nieuwe banen, die allebei waarschijnlijk eentje is al heel leuk, een ander wordt denk ik heel leuk. Ja. 2 nieuwe banen. Je wilde meer sociaal kunnen. Nou, vind ik dat je dat heel goed kan. Ja. Dat zijn dan dat zijn echt grote veranderingen. Dat doe je niet zomaar. Daarom is het ook zo'n leuk proces voor mij, dat het zin heeft, dat er iets gebeurt, dat je verandert. Dat je gewoon relaxed, je was al voor mij relaxed, maar dat je gewoon relaxed bent. Wat betekent het voor jou, je maatje? Wat haal je er zelf uit?
Nou, het maakt mijn leven, mijn blikveld wel iets groter. Ja, het geeft me toch ook een kijkje in het leven van mensen die ik anders niet zou ontmoeten. En ook mensen in een andere situatie dan ik zelf. Dus dat is denk ik het grote antwoord. Het maakt mijn wereld een stukje groter. En met andere antwoord is ook gewoon heel simpel. Nou, je leert gewoon iemand kennen. Gewoon een fijn persoon is. Je leven is op de een of andere manier more of the same, wat allemaal hartstikke leuk is. En dan is het ook wel weer heel leuk om weer iemand anders te leren kennen. Die daar helemaal buiten staat. Ja. En dat is ook goed om je te realiseren hoe makkelijk dat eigenlijk is. Ja, het geeft me wel een soort vervulling of zo. Een warm gevoel ook, denk ik. Dat je... Ja, het voelt echt heel goed als je weet dat iemand die je een half jaar geleden nog niet kende, waarvan ik niet zou denken dat ik die zou tegenkomen ook, zomaar. Dat je dan opeens echt een hele, toch wel, echt een band met iemand hebt. Ja. En wat geeft me dat zelf? Ja, ik denk dus dat gewoon. Ja. Ik vind het ook fijn om sociaal contact te hebben. Ja. Iedereen vindt dat fijn, denk ik. Dus kennelijk hoe ik ben, dat kan een ander ook genoeg bieden. En als je iets levert, krijg je ook iets terug. Dus ik heb van Alex heel veel teruggekregen. Uit dankbaarheid, ik word er ontzettend vrolijk van als ik zie wat er allemaal gelukt is in de afgelopen tijd. Ik ben reuze trots op als hij er weer een diploma heeft gehad. En hij heeft het net ook gezegd dat hij dat altijd niet in geloofde dat hij dat ooit allemaal zou kunnen. Nou, ik heb een onverwoestbaar optimisme. Dus ik denk dat alles kan in de wereld. Dat is allemaal niet zo, maar ik denk het altijd wel. En dat levert op. Dat je je kennis en kunde aan andere mensen kunt overdragen. En met andere mensen een klein beetje gelukkiger maken. En dan doe je de wereld niet beter maken, maar dan maak je één mens in ieder geval een beetje gelukkiger. Ja. En daar maak je ook jezelf gelukkig mee. Ja. Ik heb regelmatig dat ik een evaluatie heb bij een half jaar. En dat ik met een vrijwilliger en deelnemer aan tafel zit. En dat ik vraag aan de deelnemer, goh, wat betekent het dat de vrijwilliger er is? En dat de deelnemer echt aangeeft van, ik voel me gezien, ik mag mezelf zijn. En dat is voor mij al heel veel waard. Ja, dan krijg ik nu alweer kippenvel van. Ja. Want dat is het mooiste, denk ik. En ook het startpunt voor welke andere verandering dan ook. Ja. Ja, ik wou vragen, wat doet dat dan met jou? Als je merkt dat het werkt eigenlijk. Ja, dan word ik heel blij. En ik krijg soms tranen in mijn ogen als ik bij zo'n evaluatie zit. Omdat ik gewoon zie dat iemand zich fijner voelt, in zijn vel voelt. En daardoor dus ook dingen wil of kan veranderen in zijn leven. Dus de toekomst ziet er goed uit in dat opzicht. Dat is hoe het ook nu op mij overkomt. Ja, zeker. Ik heb nu alles. Wat had ik nodig eigenlijk? Ja, goede familie, goede vrienden, goede baan, een beetje veilige omgeving. Die heb ik voor mij gebouwd. Dat is echt klein, maar nu ben ik tevreden, dus ik hoef niet breed voor niks anders. Ik heb alles.